sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you can me, take a tailor-made woman there, heart. Nou, Priscilla, als hier wonen, blijf maar een beetje in de buurt, hè? Want we hebben jullie eigenlijk gelijk weer nodig zometeen. 50 jaar Zoma. En ja, het valt niet mee om dan uit 50 jaar muziek een keuze te moeten gaan maken voor een show als deze. Dat is echt een hele lastige. Zoveel nummers, zoveel mooie muziek eigenlijk, zoveel anekdotes die er zijn te vertellen en die we kunnen vertellen. Maar dat gaan we natuurlijk allemaal niet doen, hè? Want dan wordt het echt wel een latertje vanavond. En ja, we waren beperkt en dat heeft Marijke in het begin natuurlijk al gezegd. Hè? Want door de overgang die we hadden van operette naar musical en moderne muziek, dan verlies je de klassieke stemmen uit je koor. Bijna alle klassieke stemmen uit je koor. Dus dan moet je keuzes maken. Ja, die dingen heb je dan niet in de hand. En als we het dan hebben over dingen niet in de hand, kan ik me ook nog herinneren dat we een show hadden waarin we met kinderen hebben gewerkt. Want dat werkt altijd goed, hè, bij ons, dat had Simone al verteld. We hadden toen het nummer Do Re Mi. En ja, dat kent u ongetwijfeld, Do Re Mi, uit die hele bekende musical. The Sound of Music. Dank je. En misschien dat iemand in de zaal nog wel weet zelfs welk stuk dat was. Ik had stiekem wel gehoopt, omdat mijn kinderen hier in de zaal zitten. Maar goed, we hadden dus een hoop kinderen en het laatste nummer voor de pauze zouden wij Do Re Mi gaan opvoeren. En dat ging heel goed, tot het moment dat de stroom uitviel. Licht uit, geluid uit, dan is het klaar. En die kinderen, ja, die zongen gewoon door. Dat was mooi. Maar het had natuurlijk niet helemaal het effect wat je zou willen hebben. Dus in de pauze, want die hebben we toen maar snel gestart, werd er met mannenmacht gewerkt door de mensen van de techniek. Het probleem werd opgelost en na de pauze mochten die kinderen nog een keer. En toen kregen ze uiteindelijk natuurlijk een staande ovatie. Maar ja, dat was ook wel verdiend. En wat is nou het mooie van zo'n verhaal? Op de volwassenen, ons, had het veel meer indruk gemaakt op die kinderen. Want ja, die nemen dan de dingen zoals ze zijn. Het gaat zoals ze gaat. En dan zou je soms willen van ja, waren we dan zelf nog maar een klein beetje kind? Hè? Konden wij nog maar op die manier gewoon soms de dingen benaderen? Ja, en zo zie je maar, beste mensen, we kunnen niet meer zonder stroom. Het is onmogelijk om nog iets te doen zonder stroom. Dan staan we in het donker. Tenzij je de stoomboot neemt. Dan heb je geen stroom nodig. Dus de volgende zangers, die hebben daar geen last van. Left a good job in the city, working for the man every night and day. Yeah, I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way that things might have been. Think we'll keep on turning, brown berry keep on burning.
and we rolling, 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 yeah, rolling, rolling on the river. rolling on I the said we rolling, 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 yeah, rolling, rolling on the river. rolling on the river. Rolling to the top in the city, working for the man every night and day. And I never lost a minute of sleeping, worrying about the way things might have been. Big wheel keep on turning, proud man keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. I tell you we're rolling, rolling, rolling on the river. Okay! Woo! Oh, I cleaned a lot of planes in Memphis, and I popped a lot of train down in New Orleans. But I never saw the good side of the city till I hit the ride on the beautiful beach. Big wheel keep on turning, Proud Mary keep on burning, and we're rolling, rolling, rolling on the river. I tell you we're rolling, rolling, rolling on the river. Okay, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Woo! Come down to the river. Oh, I bet you're gonna find some people who live. You don't have to worry if you got the money. People on the river are happy to give. Things will keep on turning. Proud Mary keep on burning. And we're rolling, rolling, rolling on the river. I tell you we're rolling, rolling, rolling on the river. Okay. Uh-huh. Rolling, rolling on the river. I tell you we're rolling, rolling, rolling on the river. Come on, rolling, rolling, rolling on the river. I tell you we're rolling, rolling, rolling on the river. Okay. Uh-huh. Oh yeah. Nou, daar raak je wel van op stoom, hè? Ja, dat Simone Malosso, dames en heren. Nou weet ik niet meer wat ik ging zeggen. Erg. Ja, ik had hem ondertussen al gevonden, Veronica. Proud Mary kwam uit onze laatste samenwerking. Met Veronica was dat in 2019. Toen wisten we eigenlijk niet dat dat de laatste show zou zijn voor deze show. We hebben enorm veel samenwerkingen gehad in die afgelopen 50 jaar. Bijvoorbeeld, nee, ik ga geen namen noemen. Want dat is altijd heel gevaarlijk, hè? Want je slaat er altijd over. En ik heb geen zin in gesodemieter. Dus ik ga helemaal niemand noemen, behalve de plattelanders, ken je ze? Kijk, er zitten hier ook een paar leden die ook in de plattelanders zitten en ook lange tijd in de zomer hebben gezeten.
en weer zullen gaan zitten in de plattelanders. Maar met de plattelanders hebben we de Jantjes gedaan. Kent u hem? Oer-Amsterdamse, reuze gezellige musical. En als we dan toch een feestje willen vieren, ja, dan moeten we dit stuk erbij halen. Al is het alleen maar vanwege de belangrijke lokale samenwerking die we hadden met de plattelanders toen. En nog steeds. Dus, bent u in de zaal klaar voor een feestje? Zijn jullie er klaar voor? Bent, zijn jullie er klaar voor? Dan met trots, dames en heren, presenteer ik u onze Jantjes! Je bent niet mooi, je bent geen knappe vrouw. Je nagels zijn voortdurend in de rouw. Toch wil ik van geen ander weten, omdat ik zoveel van je hou. Al heb je een ongeschoren apentoet, er is zoveel waar ik kan wennen. Toch zou ik jou nooit willen ruilen, omdat ik zoveel van je hou. Wat verdriet, mooi ben je niet, zeker niet als je kijkt. Ik ben geen plaat, schoonheid vergaat. Alleen de lelijkheid die blijft, daar moet je maar aan wennen. Al zijn je haren niet permanent, En is het gebruik van zeep jou onbekend. toch kan slechts maar geheim ontschijnen, omdat ik zoveel van je hou. Zodra ik 16 jaar werd, heeft moeder mij verteld. Mijn kind vertrouwt een manvolk niet, die kerels zijn zo slecht. Ze maken al meisjes gek, alleen voor tijdverdrijf. Ze hebben allemaal hetzelfde smoesje aan de lijf. En hoe meer ik het bekijk, mijn moeder had gelijk, word nooit verliefd.
Ja, en Nicole had het net over samenwerking. Dus dan maar even over samenwerking gesproken. Ook samenwerking met theaters is natuurlijk ontzettend belangrijk. En de ZOMA heeft eigenlijk in zijn hele bestaan, 50 jaar, in de nodige zalen gespeeld. Terneuzen, Axel, Hulst, Knokke-Heist, Eeklo, Anerum, Gent. Ik noem er maar een aantal. En uiteraard ons, ik zeg het weer, ons vertrouwde Ledel-theater. En iedere uitvoering hebben wij uiteindelijk ook hier gedaan. Met uitzondering van die ene met de Koninklijke Opera in Gent. Daarvoor moesten we echt afreizen naar Gent. Maar voor de rest, ja, hebben we alle uitvoeringen hier gedaan. 34 shows. Nou ja, u weet het al, het hadden er dus eigenlijk 35 moeten zijn. Het Ledeltheater was voor ons een thuishaven. Het gaf ons een gevoel van thuiskomen om hier uiteindelijk te mogen spelen, voor u te mogen spelen. En laten we eerlijk zijn, die samenwerking met het theater, daar zijn wij als SOMA ontzettend dankbaar voor. Kan daarvoor eigenlijk ook geen ander woord voor gebruiken. En toen kwam de pandemie. En we hebben het over gehad, je plant een show. Dan is er heel veel overleg met een theater. Met het Ledeltheater hadden we toen heel veel overleg. Je moet gaan uitstellen, je moet opnieuw gaan plannen. En het jaar 2020, toen opeens was er die klap. Want plotseling viel alles stil. Totaal onverwacht viel toen de motor van het Ledeltheater weg. Wellicht heeft hij ook langs de route gestaan om John uitgeleide te doen. Wij wel, in ieder geval, en ik mag wel zeggen, dat was zeer, zeer indrukwekkend. En dan ga je een show als deze maken en dan denk je bij jezelf van ja, hoe kunnen wij hem, aan hem een eerbetoon geven? Want hij heeft zoveel betekend. Hij heeft het Ledeltheater letterlijk nieuw leven ingeblazen in die tijd. Hoe kan je iemand bedanken, hoe kan je een eerbetoon geven? Iemand die zoveel heeft meegeluisterd, die zoveel heeft helpen meeorganiseren, die met ons heeft gelachen, die met ons heeft gehuild. Hoe doe je dat? En let op, niet alleen ons, hè? Ik praat eigenlijk over de gehele culturele sector in de gemeente Sluis. The show must go on. En dat zou John zelf ook gezegd hebben. Dus ja, we gaan voor hem zingen uit Ziel en Zaligheid. Het nummer waarvan we weten dat het een van zijn lievelingsnummers was. En ik zou willen zeggen, John, deze is voor jou. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne. She cut your hair. And from your lips she threw it hallelujah. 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 Hallelujah,
at night. It's not someone who has seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 De souffleuse heeft het verkeerd voorgezegd. We komen nou echt naar het einde toe. Ja. De laatste show is bijna geschreven. Nog een paar nummers en we zijn er echt klaar mee. En waarom eigenlijk? Omdat geld een steeds terugkomend probleem is. Omdat het ledenaantal steeds terugloopt. Omdat het moeilijk is om goede dirigenten en regisseurs te krijgen. Omdat de pandemie ons ritme heeft verstoord. Want jongen, als je dan na 1,5 jaar weer ineens iedere maandagavond moet komen. Dan, omdat onze ouder wordende stemmen verslijten. Het geluid van achter mij is wel zo tammetjes dat ze eigenlijk zeggen, ja, het is waar, maar we willen het niet toegeven. Maar eigenlijk is het gewoon een combinatie hiervan. En dan is het toch knap dat we het gewoon 50 jaar hebben volgehouden. Een hele turbulente reis in die 50 jaar. Maar wat hebben we ervan genoten, toch? Ik ben allemaal pas begonnen. Ja, hier waar. Je hoort bijna bij het meubilair. Maar we hadden het voor geen goud willen missen. Het was ook weer een feest om deze show voor jullie te mogen maken. Toch? We hebben er echt van genoten. Wat wel jammer is, dames en heren, is dat er vanavond een aantal van ons niet aanwezig konden zijn, omdat ze net op de rand van deze show werden getroffen door de griep. En dat vinden wij wel heel erg jammer. Dus Annemieke en Vanessa, vanaf deze plek, wij missen jullie. Ja, want we hebben echt met z'n allen in een hele korte tijd heel hard gewerkt om dit neer te zetten. En dan is het zo triest dat je ziek wordt. Maar ja, nog een paar liedjes en dan zit deze show erop. En hoe belangrijk is het dan om te weten waarom? When I was young, I felt the need of learning. Love, I was told, kept the wheel on turning. Still I'm trying to find
peace of mind inside. For once in my life, I feel the urge of knowing and wondering why. Het zit er nu echt bijna op, hè? Ja? Ja, maar niet voordat we nog een paar mensen noemen die we vergeten zijn te noemen. Dat vind ik een goed idee. En ja, dat zijn natuurlijk uiteraard de mensen van het licht en geluid. Want ja, weet je, zonder die mensen... En natuurlijk, we hebben mensen achter de coulissen werken, en daarnaast ook moet ik eigenlijk zeggen. Maar die bedoel ik niet. Er zijn er 3 die ik dan al even zo nog wil noemen. Want ja, wat heb je nog nodig? Jij hebt het eigenlijk al perfect omschreven eerder, een voorzitter. En onze voorzitter, die heeft echt wel flink aan de zomakar moeten trekken in de afgelopen 2 jaren, zo door de crisis heen. Dus Karin Bolijn, dank namens ons allen daarvoor. Het is voor haar zeker geen makkelijke reis geweest. Nog even los van het feit dat haar dochter natuurlijk dan ook hier... Geef mij de schuld. Nee. En uiteraard ook voor ons als SOMA heel veel dank voor onze regisseur Anne van Kerschaver. En voor onze vocal coach Christina van Duysen. Want zonder jullie... Super. Heb ik het? Ze zijn nou boos op ons, joh.
Dat mag ik niet doen, zeker. Maar zo heb ik ze toch? Heb ik het zo? Ja, maar Oké, nou ja. eigenlijk, nee, we hebben nog steeds niet iedereen genoemd. Ja, sorry. Dames en heren, onze geweldige band. Dat klopt, die zijn ook geweldig, maar eigenlijk, weet je, wij hebben de voorzitters benoemd en we hebben de regisseurs benoemd, maar eigenlijk hebben we wel een beetje de orkestdirigenten en de koordirigenten tekort gedaan. Oeh, Ja, vind ik wel. oké. Ja. Want dat is ook niet het makkelijkste baantje. Wist je dat er in al die jaren maar 2 Nederlandse dirigenten zijn geweest? Met 200. Ja, ja, dat is serieus waar. Er zijn maar 2 Nederlanders geweest. De rest was allemaal Vlaming. Ben je blij? Ja. Ja, daar kwamen we niet onderuit. Je moet hier toch de grens over. En degene die het langste heeft gedaan is Raoul de Goeij. Die man heeft 10 jaar op het kanteel gestaan van het orkest. Bij een van de generale repetities klaagde het orkest: joh, wij zien jou helemaal niet staan. Hij dacht, nou, mij gaan ze niet hebben. Hij is met een stokbrood op het kanteel gaan staan, zodat ze hem niet over het hoofd konden doen. Knap, knap. Maar jij zegt 10 jaar. Er is trouwens nog iemand die bijna 10 jaar heeft gewerkt, mag ik wel zeggen, voor deze groep. En dat was Annie van der Staal, onze koordirigent. Hè? Ze uit mijn hoofd kwam 2008, 6 jaar, toen even weg geweest. En toen we er weer nodig hadden, en toen kwam ze terug. En toen heeft ze gewerkt, de laatste show met Veronica, wat de laatste show bleek te zijn. En daarna heeft ze ook heel hard gewerkt aan de show die nooit werd opgevoerd, zeg maar. Dus, Ja. Ja, we hebben heel wat uren samen doorgebracht om Absoluut. die planten. Maar goed, wat we duidelijk willen maken is dat achter de schermen een heleboel mensen onmisbaar voor ons zijn. Want wij staan op het toneel te shinen, maar zonder hun zijn we helemaal niks. Absoluut. Ja, maar voor ons zit het er ook bijna open, jongens. Wat gaan we die maandagavond nu toch weer doen? Ja. Ja, nou, in ieder geval gaan we nu nog een liedje zingen, want zo ga ik het podium niet aan. Wel een nummer met een knal dan, hè? Ja, maar gaan er nog een feestje van maken, toch? Maar ik wil nog nummers opnoemen die nog niet gehad hebben. Wie kent het nog? Fireworks, we're coming home now. Stop. Maar zo komen we niet verder, hè. Ja, Simone heeft gelijk. We kunnen niet alles zingen. Zullen we eens een Nederlands nummer doen? Dat is leuk voor de mensen in de zaal. Ja, en herkenbaar. Ja. Zeg, En luister. Nederlandse musicals genoeg gedaan, toch? Zo is het, maar ik weet nog wel een nummertje hoor. Oh, nou, Kom maar eens hier. dat verbaast me niks, Marijke, maar goed. Ja, dat is wel het nummer wat ik inderdaad van jou wel verwacht had, inderdaad. Dus, maar dat is dan zeg maar voor na de show. Het lied zelf daarentegen zeg ik van prima idee, maar dan wel in onze eigen bewerking.
love.